Mijn naam is Marielle Bukkings. Ik ben kunstenaar en lerares hier op Ameland. Ik maak kunst van de spullen die ik op het strand vind. Ik ben Geleen geboren. Ik heb in Amsterdam gestudeerd en gewerkt. 2 kinderen gekregen en toen dacht ik van ik wil de stad uit om ze te leren fietsen. En dan kwam een baan voorbij hier op Ameland en ik heb gesolliciteerd. En ik denk van nou dat gaan we gewoon doen. En we zien wel hoe het gaat. En nou het bevalt. Het is geweldig om hier te wonen. Ik ga wel een aantal keren in de week met mijn hondje een flinke wandeling maken. En, dan loop ik niet langs het water, maar echt langs de vloedlijn. En dan kijk ik wat er ligt. En ondertussen geniet ik van alles om me heen. Ik begin hier mijn dag meestal en dat is heerlijk. En het is de enorme ontspanning en inspiratie. Dus deze plek die is belangrijk voor mij en voor mijn werk. Die rust, daar geniet ik het meest van en daar voel ik me het meest vrij en op mijn gemak hier. En dat geeft ook de ruimte om in de flow te komen en om te denken en om dingen te laten ontstaan. Nou, ik ben ineens begonnen met huisjes. Dat was helemaal het plan niet. Ik dacht misschien een vogelhuisje. Maar in plaats van een vogelhuisje wordt het nu ineens een beetje industrieel. Met een tandwieltje hier en daar en een hijsstuk. En dat is niet een vooropgezet plan, maar dat gebeurt. En daar ga ik dan op door. Ik ben nu met huisjes bezig, dus als ik dan naar het strand ga, zoek ik op dit moment vooral plaatmateriaal. Dus dit soort dingen. Nou, dit soort dingen vind ik ook. Dit is een ei. Nou ja, ik weet niet wat ik ermee ga doen, maar ooit komt het van pas. En allerlei kleine rommeltjes die ik in de vloedlijn vind en waarvan ik denk van nou, dat kon wel eens een onderdeel worden. Wat weet ik nog absoluut niet. Dus, nou ja, you never know. Ik heb ook in de stad heel goed gedijd hoor. Dus het is niet zo dat ik niet zonder de stilte kan. Maar ik vind het wel heel erg fijn. En dat had ik van tevoren niet kunnen bedenken hoe goed ik me daarbij zou voelen. Ik heb niet het gevoel dat ik aan de rand van de samenleving woon. Ik bedoel, er is een vaste veerverbinding met het vasteland. Ik ga regelmatig heen en weer. Ik ben altijd weer blij als ik weer naar het eiland kan. Dat wel.